Terwijl alle kinderen in Nederland weer aan een nieuwe schoolweek beginnen deze maandagochtend, maken de leerlingen van basisschool De Startbaan in Velden zich op voor... Gekke maandag. Gekke maandag. Gekke maandag. Gekke maandag dus. We gaan een optocht door Velden lopen. En de kinderoptocht doet de school zeg maar mee. En met de grote optocht kunnen kinderen, als ze dat willen, ook nog meedoen. Alle groepen van deze school doen mee aan de Gekke Maandag kinderoptocht. Iedere klas kiest een eigen thema dat ze uitbeelden. Deze groep koos voor... Wij zijn eindelijk gehoord. Nu kan niemand meer scheuren door de buurt. Omdat het gewoon goed bij carnaval past. En die hesjes die we dan straks aan moeten, die zijn heel kleurrijk. En omdat het ook gewoon goed is dat de 30 kilometer gebied vergroot is. Gekke Maandag bestaat al heel lang. Meer dan 500 jaar geleden werd het Sebastianusgilde opgericht. Dat werkte als een soort politie. Ze beschermden het dorp. En alleen mannen van 30 en ouder mochten daar lid van worden. Dat vonden de jongere mannen in de dorpen Velden, Lottum en Grubbevorst niet eerlijk. En daarom gingen zij op de laatste maandag van januari verkleed langs de deuren om overal te feesten. Zo werd Gekke Maandag, of zoals ze daar zeggen, Gekke Maandag, geboren. De Gekke Maandag houdt dit dorp bij elkaar. We hebben hier 4 dagen lang, vanaf zaterdag tot en met dinsdag, hier een feesttent staan. En ja, iedereen viert Gekke Maandag, iedereen krijgt vrij van school. Dus ja, je snapt dat ook bij de kinderen de Gekke Maandag heel populair is. En de Gekke Maandag in Velden begint 's ochtends dus met de kinderoptocht. Met langs de weg heel veel mensen. Vaders, moeders, opa's, oma's en andere familieleden. Zo belangrijk is dat, hè? Iedereen is vrolijk, iedereen is... En met de jeugd moet het beginnen weer, hè? Wat vind je leuker, dit of carnaval? Dit. En waarom? Omdat het echt een dorpsfeest is. Hoe belangrijk is dit feest voor jullie dorp en voor jullie? Ja, wel belangrijk. Omdat het een groot feestdag is en iedereen vindt het wel leuk. En dan gaan we allemaal naar de tent. Ja, het feestje is nog maar net begonnen. Na de kinderoptocht is er nog een optocht. En daarna gaat het hele dorp in deze tent feesten.